Danke für die Daumen. Bye, bye. Sì, ma dai, non qui. No promises. Bij die cameraman komt. Birthday boy. Meneer die klank afzetten, want hij gaat gul. Je kan maar gauw. I just said now. Is maar eens mooi dan uit. Lekker boeren! Come on, boys! Marcaro! Police! Police!
Met die koe nog niet. Contra! Lá! Hulle val oor die bal in. Voor jou oor. Moet je altijd zo Ja! Zit die nou bij de man? Jij moet mooi wezen. Wat moet ik dan zeggen? Jij gaat Wat is dat hier? Wie zijn de stijl, Quinten? Stefansson. Kamera. Alleen. Vanaf boy, vanaf, op vanaf. Boy. Dat van die spelen, ik hoop niet. Van
Chase je bal! Afval! Nee! Hier man, je moet afvallen. Laugh, boys! Let go! Check your leg! Boy, boy! Yes! Good! Let's go! I love the
Zij is mooi. Ze heeft veel motor stil. Chase! Chase!
Trzeci bal, let's go! Go boys, let's execute! Kom naar jullie! Stefan. Meneer van mij, Quentin. Dankie baie. Ja, die hoorie so jy het extra vloei
krijgen. Bericht met hem. Wie is die extra klopje op het? Ja, dit is wat gebeurt. Chase die bal, man! Chase die bal! Als je een schop doet! Van Parijs, bos jullie! Kom!
Jan Marcel! Let's go, Michael! Kan op, man, kan op! Twee. Voorop, toch? Yes! Hey, boys! Die wagen niet, mannen! Hoe is de bal? Hoe is de bal? Let's go, Frankie! Ja. Go, go, go!
Hij was met coach weer. Ik wil ik dan doen.
I give you permission. Otherwise, my son's going for the kill. Going for the kill. Going for the kill. Goed op, ik er ook bij. Ja.
Kom maar eens, die kamer! Oh, ik ben verder gedreven, boys! Verder, verder! Yeah, sit next to me. Boy, that's not testing. That's the Kom maar eens! Boys! Speel hem man, dat is jullie man!
Las